slompen bij. Oh. Oh, wow, oké. Oh, dat is niet genoeg. Wat staan er voor? Echt staat? Ja, ik zit er even door. Nee, nee. Nou, nee. Nee, dat is helemaal uit. Anders gaan we een soufflaatje of frizzelen uit. Ja? Ja. In de auto geslagen. Ja. Dat komt best wel goed. Zo, hij heeft dus die zaak. Dat moet van houden. Nou ja, dat komt goed. We gaan hem net willen sprinten. Dat is achter dan op. Alleen maar weer, je trekt het dan weer te vertellen. Meer overweging niet goed. Dat is niet goed. We zijn niet goed als een doelslaan. Wat is er dan niet gedaan? Nou. Dat is niet voor een doelwedstrijd niet.
bun ko din di lebar. Kalau lebar kan. Apa si vesel. Srao si de juur het nu al oude blauw van je. Ja, maar die kan wel. Ik weet niet al, het is een slot. Ja, je houdt het wel, ja. Aber jetzt, ich kann drauf von der Suche, aber ich ja, dann ist der Juche. Ik weet niet of je akkoord aan het doen. Questo vede un cliente, poi ha poi fa il corso. Laat ik verder de telefoon aan.